Welcome to East Zeelandic Flanders, the Netherlands. This cycle tour starts in Vogelwaard with destination Green. This tour has a total of 44 kilometers. Have fun! Zo, ik nader hier Rapenburg. Ik ga via de Margaretse dijk. Er zijn twee mogelijkheden, hier links of ook eventueel de rechterkant. We zijn de eerste video van Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Die fietstour was dus te zien hier, rechtdoor Hengsdijk, Kloosterzande, die omgeving, en dan de retour via de rechterkant. Bijzonder mooi ook, een rustige plaats om te fietsen, te wandelen. Zo, de Margaretse dijk. Dat zal zich hier dus ook kruisen met de landbouwweg die voorzien is voor 2024. Hier nog een beeld op de landbouwweg. Het is wel van serieus formaat, nog even hier in beeld, aansluiting met de Vogelweg. Dus om het verkeer om te leiden bij vooral de drukke momenten in de week. Hoofdzakelijk de vrachtwagens op verschillende tijdstippen, dus hier. En dan verder terug buiten Vogelwaarde, aansluiting op Rapenburg en dan de N290. Zo. Je ziet ook wel duidelijk op de video's dat de streek hier is echt voor mensen die houden van de fietsen, van de natuur, de rust, open landschappen. Ravensweg. Zo, ik ga even kijken.
Ja, in principe kon ik de rechterafslag nemen, aansluiting met de Bossenstraat. Daar kom ik hier ook uit. Ik heb dus 2 aansluitingspunten om hier te komen. Ja, hier heb je de maximale sfeer van boerderij, wonen op de buiten. Er zijn hier woningen links en rechts. Zo echt, ja, gezellig. Wat afgelegen. Ik laat het origineel geluid. Ik heb er nadien ook nagedacht, het is beter het origineel geluid van de natuur op dergelijke video's.
ga even kijken welke weg dat ik krijg op mijn GPS. Oh, die staan toch voor via Terholen. Ja, hier dieren altijd even rustig aan. Er is nu wel iemand bij. Ik heb wel soms last van loslopende honden op dergelijke routes. Die soms toch wel plotseling voor je fiets komen of tegen de fiets. Ik zeg, mensen moeten ook wel goed opletten bij het fietsen. Bij bepaalde snelheid heb je vaak een keer een hond zo die op de baan komt. Ja, in die streken hier, het is mooi de natuur, maar er is ook wel geen, zou ik zeggen, pretpark aanwezig en zo. Dat mist men wel. Als men naar een pretpark wil gaan, moet men toch al een redelijke afstand doen in België of ook hier in Nederland. Zo, ik ga nu de richting van Terholen op. En in Terholen moet ik dus afslaan voor Grauw. Hier heb je dus ook de lijn 10 in beeld. Dus die bus eenmaal per uur van Huls busstation tot Terneuzen busstation. Via de dorpen. Zo, welkom in Terholen. Ook fantastisch, hè? De wind, de vogels. Dan die rustige plaatsen.
Zo, langs deze weg. Let op, drempels. Ja, het staat aangeduid, hè. Ook een leuk speeltuintje hier, centraal. Ja, Terhool is op 5 kilometer van Hulst. Hè. Zo, ik zie hier het teken van voetganger. Dat betekent waarschijnlijk dat men met de fiets toch wel verder langs de baan moet hier. Zeg ik ook een route die ik weinig gebruik. Ik gebruik meestal de hoofdroute rechtstreeks naar Hulst. Ja, dat is een voetgangerszone hier aan de linkerkant. Maar die rust hier, die stilte, het natuur is bijzonder goed. Ook voor mensen die altijd in een drukke stad zijn, die rust zoeken. Hè. Ja, belangrijk, hou je aan die snelheid. Vaak wel de neiging hier op die polderroutes. Dus op mijn fietsroute zie je af en toe ook dan een link in de beschrijving van een dronevlucht. Dat zijn dronevluchten die ik vroeger gemaakt heb in de tijd en die link ik dan even aan deze video's. Nu begint het, dat ik me niet vergis. Je hebt weer zoveel wegen in de polders. Dat is het. Ja, Grauw is eigenlijk wel een afgelegen punt, ook als je het ziet op de kaart. Daar is er wel bediening van de buurtbus, de 589. Ja, ik ben zoveel jaar terug wel al geweest naar Grauw, hè, maar bon, het zijn echt locaties meer voor de mensen die er wonen, die er dagelijks gebruiken dan van de routes. Er is natuurlijk ook wel een hoofdroute van de regio van Hulst.
richting Grauw. Maar bon, hier is het allemaal via de polders. Je ziet inderdaad weinig mensen met de fiets. Wanneer dat er een fietstocht wordt georganiseerd, zie je dat wel een groep mensen die eraan deelnemen. Maar in het algemeen is de fiets toch wel minder in gebruik dan bijvoorbeeld als ik over de grens ga. In Vlaanderen zie ik toch wel direct veel meer fietsers, maar dan wel in combinatie met het openbaar vervoer. Zo, hier moet ik naar rechts. Ja, in principe zou ik er rechtdoor moeten, maar bon. Dat is eenmaal de route, hè. Dus voor wie van de natuur houdt, ga maar even gaan fietsen naar Grauw. Schenkeldijk.
Dus op de tweede video van fietsen in Oost-Zeeuws-Vlaanderen heb je dus bijzonder mooi de Axel-regio. Maar de Zelzate op zichzelf is dan wel iets drukker, minder in laat staan ontspanning daar bij de drukkere routes. Natuurlijk heb je ook wel de buiten. Dit teken komt me bekend voor. De Grauwse Dijk. Dus logisch gezien is het afgesloten. Hè? Ik vermoed ook wel voor de fietsers, want anders het is hier wel geen afzonderlijk fietspad. Dus ik moet een andere route gaan doen. Ja, Hulst heeft vele verrassingen. Hè? Maar bon, het staat uit. Ik ga riskeren langs hier. Oude Grauwse Dijk. Kijk, ga ik eens zien hier. Ja, er moet wel een toegangsroute zijn, hè. Bon, ik vermoed wel dat ik dan een serieuze omweg zal moeten doen. Het kan natuurlijk wel zijn dat Grauw bereikbaar is via de hoofdroute dan Hulst-Grauw. Bon, ik ga het riskeren. Hè. Daar is er een baan, wel redelijk ver. Ja, het worden meer kilometers. Nou, ik had gezien 14 kilometer. Dus nu met die omweg zal dat wel enkele kilometers meer worden. Hier is een praktijk van iets. Je hebt hier enorm veel landbouw. Hè.
Ja, het is een serieuze tour hier om te geraken in Grauw. Je hebt hier ook woningen zo een beetje afgelegen. Tientallen woningen vlakbij de Westerschelde hier. Hier ben ik in Duivenhoek. Dus ik moet natuurlijk naar rechts, maar ik ga nog even kijken hier. Kruispoldersdijk. Misschien is het wel nog even interessant van die Westerschelde in beeld te brengen. Nu dat ik hier toch ben. Kruispolderhaven. Scheldeweg. Zie je, dus hier heb je de Kruispolderhaven halte, dat is die buurbus. Hè. Staat hier ook, dus die gaat langs de Grauw zelf. De 589 en dan ook de halte taxi als er geen bus meer is. Ja, hier heb je totaal geen verbinding van de lijn 10 en dus ook niet in Grauw. Hè. Ik zeg, die afstand is natuurlijk wel redelijk groot ten opzichte van Vogelwaard, waar die lijn 10 dan wel komt. Scheldeweg, ja, hier een mooie trap. Hier heb ik een aansluiting.
dat is toch wel iets dat de mensen zoeken die komen van drukke steden. Dat zijn deze regio's hier in volle natuur. En dus opnieuw ook bijzonder ontspannend. Zie je nog een mooi beeld? Dus ja, de Westerschelde, de vaarroute. Het is ook beter te zien in Terneuzen tussen de Noordzee en de haven van Antwerpen, de vrachtschepen. En dus hier een bijzonder mooi landschap. Het is ook wel een aantrekkingspunt voor vakantielocaties. Opnieuw die rust bij het water. Bijzonder mooi. Hier ook nog een zicht op die woningen daar. Zo gaan we de richting van Grauw. Ja, dat stuk had ik er niet op voorzien, maar bon, het is wel mooi. Het is ook wel interessant voor mensen die even komen hier fietsen. Hier even op het gemak. Ja. Dus deze locatie hier, Kruispolderhaven. Maar die buurbus ook gestopt na 17 uur. Hè. Dat is ook wel belangrijk, dan heb je geen niet meer. Natuurlijk, in combinatie met die haltetaxi 2 uur vooraf te reserveren. Maar die moeten ook wel een serieus stuk rijden naar hier. Hè. Als ik zeg, ze komen van de andere kant. Ja, ik ga nu proberen langs hier. De sfeer is compleet. Hè. Opnieuw 100% Zeeuws-Vlaanderen. Wacht, ik ben hier toch wel even... Je zou hier nog je weg kwijt gaan. Even kijken nu. Meloweg.
Daar heb je de kerncentrale van Doel. Dus ook wel vlakbij hier. Allee, duidelijk zichtbaar daar. Hè.
Zo, en ik ben in Grauw. Ja, ik ben er geraakt nog via de andere route hier. Grauw. Hier ook een plaatselijke garage. Brandstofprijzen hier bij de €2. Natuurlijk interessant. Dergelijke garage, als je dan een technisch probleem hebt. Je hebt hier in de zone iets bij de hand, zoals in Vogelwaard is er ook een garage. En ook wel in Zaamslag, hè. Daar zijn er wel 2. Hulst 8. Hier een bistro herberg De Grauw. Het zijn wel interessante plaatsen, hè. Ik zeg ook voor wielertoerisme en zo. Ik kom hier een pauze nemen. Goeiedag. Dag. Natuurlijk plaatselijke schooltje en zo. Ja, dan ben ik midden in de woonwijk. Hè. Goeiedag. Zo, ik ga mijn route vervolgen. Dat is nog even interessant. Ik ga direct hier in de route voor Hulst, dat ik niet terugkom op die omleiding daar. Van Hulst is dat hier 7 kilometer. Ja, ik moet wel in de tegenrichting zijn. Ik ga hier naar rechts.
Goeiedag. Ik ben hier terug aan die afslag. Ik kon ook wel rechtstreeks terugkeren, maar bon. En dan hier ook ja, die 589 buurbus, maar dat is niet om 6 of 7 uur in de ochtend. Hè.
zandberg. Fietsers oversteken. Even een stop. Zo, ik ga terug door. Je ziet dus wel, het is een redelijke afstand die grauw. Het is ook wel bijzonder afgelegen.
Ja, ik ga hier snel door, want een ochtenddouche, het is nogal wel redelijk fris. Als dat spul hier draait, er is ook wel wind in deze richting. Hier heb je ook een veldstraat. Ja, maar dat kan zijn. Het kan zijn dat ik dan terugkom op lokale werken. Maar ik ga toch het risico nemen hier. Schuddebeurs. En hier terug het volle fietsplezier.
Nee. Rietstraat. Het melkhuis, hier is er ook iets. Notendijk. Dus momenteel zijn er daar ook werken aan de polderroutes bij Hulst. Dus daar zal ik de regio ook nog een keer filmen als die werken ten einde zijn. Wat ik zeg, het is bijzonder aangenaam de polders te gebruiken. Hè. En vooral de beelden, hè, de zone hier. Mensen moeten wel redelijk veel kilometers doen als dat zo zit. Als dat iedere dag moet doen voor je verbindingspunt met België of de andere kant daar aan Goes.
Ja, ik ben terug in Terholen. Ja, deze fietsroute hier is vroeg in de ochtend. De andere zijn waren op een later tijdstip. Daardoor zie je ook wel de leerlingen die richting school gaan. Ik vind het nog even interessant die grauwzone opnieuw in beeld te hebben. Dus het is een serieuze afstand. Momenteel is dat hier ook de omleidingsroute voor Vogelwaarde, want normaal kan je ook via de polders de andere kant, maar daar zijn er werken. Dit staat hier ook duidelijk aangeduid. Omleiding Vogelwaarde. Dus hier rechtdoor ga je naar Kloosterzande. Dus terug die route daar die ik in beeld gebracht heb op de andere video. Hè. Dus Kuitaart, Kloosterzande. Havendijk.
Hier staat het ook, hè. Zo, ik ga nu via de eerste afslag hier, dus op Vogelwaarde. Dus deze fietstocht is natuurlijk niet de kortste route, want ik heb omleidingen gedaan. Ik heb ook wel nog even een bepaalde wegen daar gedaan. En ik ga zo dadelijk kijken hoeveel kilometers in totaal.
Zo hier de locatie van de landbouwweg. Goedemorgen. Welkom in Vogelwaarde terug. Hier ook terug de aanduiding. Ik zeg, het staat overal wel goed aangeduid. Hier hebben ze dan ook wel, zie ik, een extra dit gezet hier met ja, afgesloten na 250 meter. Hè. Het is allemaal wel duidelijk. Zo, ik ga terug naar het middelpunt daar. Ik heb toch in het totaal 44 kilometer gedaan. Dus met Grauw en de omgeving daar, met retour tot dit punt hier. 44 kilometer. Zo, het was nog even interessant dit te delen, ook deze zone. Er komen natuurlijk ook andere zones. Het is altijd wel even leuk nog de reële street view beelden.